Ja, Dominique. En eventjes probeer zo een paar buigingsoefeningetjes mee te nemen. Om te kijken dat je dat stukje dan wat losser krijgt. Rechterhand zo weer makkelijk, Anne. Goed zo. Een keertje grote vonten. Niet te schuin, Dominique. Zo, ja. Een heel klein beetje. Kijk, daar ben je klein hoor. Ietsje kleiner, hè, die ophouding. Want je wil eigenlijk dat hij beter in balans komt. En wat gebeurt er? Hij valt half stil. He, dus jouw correctie is te groot geweest. Hè? Dus probeer dat heel goed aan te voelen. Hoe groot je correctie kan zijn. En dan nog liever dat je eerste correctie wat te klein is. Dan dat die te groot is. He, als jouw eten wat te flauw is. Dan doe je ook een snufje zout erop. En niet de hele pot. Dus voel aan wat je moet doen. Keer pas je een beetje naar voren, Anne. Dat je steeds weer opnieuw die verbinding zoekt vanuit dat achterbeen. Goed zo. En dan kom je terug door jezelf lang te maken, door makkelijk te zitten, jezelf te ontspannen. Goed gedaan. Opletten dat jij